De heksenring. Wist nog dat Wieke Wrotmoes een schilderijmaatje woer van een heks en dat de bisten daarom maar het treien op ziek gingen? Hé, Ceteris! Oh, ik zag een heksenring. Roept Wieke uit, wielste naar een groepje paddenstollen wiest die het midden in de bosk staan. Een heksenring? Stammet Beerboeloe. Kom op, Sepke. Wij moeten nederig op huis gaan. Jannie had vast honger en hunningsnutje en de oornek. Ja, dat is extra. En ik moet nog afwasken en stofzoeken en zo'n soorten van dingen. Emelt Sipke. Wat ben jij een bange schieters. Ik ben heel dol net bang voor een heksenring. En ik net voor een heks. Roept Wieke haar naai. En ze stapt samen in een heksenring. Sipke Oh, en Beerboeloe Oh, schrikken er verschrikkelijk van. oh Wieke, help. Wat, doe dat nou net? help de gevaarlijke heks daar op. Roepen ze uit. Maar Wieke jouwt er neer om. Lakert ze. Bange schieters, bange broekjes, zitjes. Wat kind er nou barren? Bange schieters. En ze doen het in een ruimte van de paddenstoel. En dan is ze voort. Ze is voort? Hoe kan dat nou? Ik dacht dat er een heks komen zoeken. Maar dit is echt heel vreemd. Zei Sipke zegt. Ja, een heks. Maar nou is ze samen voort. Stammer het Beerboeloe. Wilst ze te jaren naar de heksenring zuggen. Hoe maakt dit nou, Sipke? Wat moeten wij doen? Ik weet het net meer, Boel. Misschien komt ze nog waarom of zo. Zei Sipke. Weet wat, Sipke? Als ik Omke Willem nog eens ophelje, dan mag je wachtje op us. En op Wieke. Ja. Dat is een goed plan. En Beerboeloe zet de sokken erin. Net voort je, Sipke. Je wacht je want ik waarom ben bij Omke Willem, ja? Nee, ja. Nou, daar moeten wij dan ook maar op wachten. Und mooi.